DAB Plus scorebord van Joet is... Autoradio. Een echte RTV-NOF digitale bouwradio west hoe u's via DAB Plus ontvangen kist. Nummer 4, we gaan hem nou voor Jan? In Boetenpost. Nummer 4 gaan we nou uitrekenen. Waar die fantastische radio. Dit is hem. Volgens mij. Eén deurbel. Knappe zoemer. Zoen ze tussen. Het blijft altijd spannend. Ben mensen thuis ja of nee? Wat doe je het met mij? Ja, wat gestommel. Daar komen we dan. Nou, goeie. Ja, Ik zie je Hendrik Land. dat ben ik. Lokbeenske. Dankjewel. Ja, mij zei dan. Ja, mijn radio. Ik ga hier echt een digitale DAB Plus bouwradio voor jou. Nou, geweldig. Bedankt dus mij die in huis. Ja, superleuk man. Waar komt het te steen? Ik neem mij naar het werk, denk ik. Eerst leren als zinnenpaneel en doe eigenlijk van alles. Ik ben ik wel met boeten bezig, dus ik Plut op dak. Ja, ik. Nou, dat kan er wel op steen, denk ik. Ja. Nou, hij is helemaal van die. Neem hem alsjeblieft om, want hij is echt zwier. Het is geen plastic ding. Nee, klopt. Wil ik nog één ding van u weten? Waar zet hem als eerst op? We zijn op RTV NOF natuurlijk. Ja, Keurig, helemaal top. dat is geen keuze. Veel plezier. Dankjewel. Geweldig man.